In de gehandicaptenzorg lopen ze tijdens deze zoveelste coronagolf op hun tandvlees. Roosters rondbreien is heel erg lastig. De spanning en angst die komt kijken bij weer nieuwe besmettingen. En verder vandaag. Man komt om bij woningbrand. En op een yogamat in het museum. Goedenavond. De 5e coronagolf zorgt in de hele zorgsector voor aanhoudende besmettingen en een hoge werkdruk. Zo ook in de gehandicaptenzorg. Na bijna 2 jaar en een aantal besmettingsgolven verder is deze 5e golf voor zowel cliënten als medewerkers een uitputtingsslag. Woongroep De Nieuwe Haven in Vlissingen. Opnieuw moeten medewerkers in volle beschermende uitrusting. Hoe vaak kleed je je nou om per dag? Het ligt eraan in een dienst. Zeker wel 5 keer. Hallo! Bij elke besmetting moeten ook medebewoners getest en in quarantaine. Dat trekt inmiddels een zware wissel. Het in en uit quarantaine is behoorlijk verwarrend. Dan weer in quarantaine, dan weer uit quarantaine. Moeilijke tijd. Een moeilijke tijd. Want het duurt zo lang. Oh, wel. Ja. Al is iedereen nog zo voorzichtig en gelden er strenge omgangsregelingen. Besmettingen zijn moeilijk buiten de deur te houden. Het kan zomaar elk moment gebeuren dat er een bewoner contact met iemand met corona heeft gehad. Of dat er een collega besmet is geraakt, wat we horen. Van daaruit gaan we kijken wie moet er getest worden. Hoe gaan we handelen? Zo vaak. Hou op. Zo vaak. Dan word je helemaal ziek van. En dat maakt mij ook wel nerveus. Van, als ik het maar niet krijg. Of als niemand anders het maar krijgt. Voor het personeel is de werkdruk aanhoudend hoog. Er is al een personeelstekort en daar komt de uitval van zieke collega's nog eens bovenop. Manager Maartje van der Plas moet zelf vaak op de werkvloer bijspringen. Roosters rondbreien is heel erg lastig. De spanning en angst die komt kijken bij weer nieuwe besmettingen of mogelijke besmettingen. En sowieso gewoon het mentale stuk voor mensen, zowel voor de medewerkers als voor cliënten, is gewoon iets wat heel ingewikkeld is op dit moment. Het maakt mij persoonlijk een beetje moedeloos. Wanneer houdt het op? Heel. Voor de corona was ik altijd vrolijk. Lachte ik voortdurend. Nu zit het boze en het huilen mij nader. Het aantal besmettingen vandaag bij de 3 grote gehandicaptenorganisaties in Zeeland valt mee. 5 cliënten zitten in isolatie en 55 medewerkers zijn uitgevallen en zitten in quarantaine. Dat is wel eens erger geweest, maar elke besmetting hakt er weer in. En met de oplopende besmettingsaantallen en het oplopende ziekteverzuim komen er spannende weken aan. Een inwoner van Hoofdplaat is overleden nadat er brand uitbrak in zijn woning. Rond 12:30 vannacht werd de brand gemeld door omwonenden. 3 kwartier later vond de brandweer in de woning een man. Hij werd uit het huis gehaald, maar overleed ter plaatse. De oorzaak van de brand wordt onderzocht en daarvoor worden ook getuigen verhoord. Opvallend genoeg werd vanmorgen opnieuw brand ontdekt in dezelfde woning. Na een paar uur kon het zijn brandmeester worden gegeven. Ook de vriendin van de man die betrokken zou zijn bij de dood van de kleuter Dien wordt verdacht van moord en ontvoering. Dat zegt het parket Oost-Vlaanderen. Maandagavond werd het lichaam van de 4-jarige jongen gevonden bij Neeltje Jans. De man was er een paar dagen eerder met de jongen vandoor gegaan toen hij op hem zou passen. Het is nog niet duidelijk welke rol zijn vriendin precies heeft gespeeld. Zij is volgens Belgische media een Zeeuws-Vlaamse. Bij een botsing in Hulst is gisteren een fietser om het leven gekomen. Een 63-jarige man uit Hulst. Op de Veldstraat werd hij aangereden door een auto. De politie onderzoekt wat er precies gebeurd is en daarvoor zijn de auto en de fiets in beslag genomen.
In de auto reed een 43-jarige man uit België. Een knipbeurt op het podium of een yogales tussen de schilderijen. Allemaal mogelijk vandaag door de protestactie van de culturele sector, die een vuist wil maken tegen de gedwongen sluiting. Meerdere Zeeuwse musea deden mee aan de actie. En ook het CCXL-theater in Vlissingen ging open met kapperstoelen op het podium. Nou ja, we vonden het een heel mooi initiatief wat vanuit het landelijke theaterwereld eigenlijk is genomen. En wij hebben zondag gezegd van nou weet je wat, wij gaan hier in Zeeland ook meedoen. Mensen kunnen geknipt en gekapt worden en ondertussen vinden er optredens plaats. In het Warenhuismuseum in Axel werd niet rondgekeken zoals gewoonlijk, maar lagen de bezoekers op een matje voor een yogales. Sportscholen zijn open, we mogen ons haar mooi laten doen. Maar cultuur blijkt de afgelopen jaren afgebouwd te worden. Wat willen jullie bereiken met deze actie? Nou, eigenlijk gewoon aandacht vragen voor de cultuursector. Zorgen dat, ook laten weten dat wij veilig open kunnen, dat we veel moois te bieden hebben. En dat mensen ook echt behoefte hebben aan cultuur. En dat de cultuur toch nog eigenlijk altijd een onderschoven kindje is. En het belang daarvan niet zo goed wordt ingezien. Voor zover bekend hebben gemeenten bij de acties in Zeeland niet ingegrepen. De culturele sector heeft vandaag ook een voorstel gedaan tot heropening. Daarvoor is een plan geschreven. Een soort routekaart met verschillende maatregelen. Maar wel met het uitgangspunt dat de cultuursector hoe dan ook open blijft. Ja, en wie daar ook naar uitkijkt is Marijn Geluk uit Sint-Philipsland. Want zodra de theaters weer open mogen, staat er een optreden gepland met zijn Queen Tribute Band in de Mythe in Goes. Marijn groeide op in een streng gereformeerd gezin en maakte pas tijdens zijn middelbare schoolperiode voor het eerst kennis met de muziek van Queen. Ik kwam op ongeveer 13-jarige leeftijd in aanraking met Queen. En dat was thuis. Toen een vriend van mijn broer een cd'tje van Queen. Hij zegt stop dat maar in een cd-speler. En dat was eigenlijk mijn eerste echte binnenkomen. Toen voelde ik echt, oké, dit is wel heel gaaf. Queen heeft altijd de boventoon gevoerd in mijn muzikale carrière en ook in mijn persoonlijke leven qua muziek. Dus dat ik op die podia voor volle zalen die muziek mag vertolken, ja, dat is een droom. In het gezin thuis speelde muziek een grote rol, want mijn vader is zelf heel muzikaal. Hij speelt orgel en piano. En we luisterden zelf ook heel veel muziek, maar dat was meer klassieke muziek, ook geestelijke muziek, orgelmuziek. Dus ik was van jongs af aan al groeide ik daarmee op. Alleen ja, pop- en rockmuziek maakte niet actief onderdeel uit van mijn leven. Daar kwam ik later pas achter. Toen ik voor het eerst actief met muziek, dus met pop- en rockmuziek aan de gang ging, er was een barrière, maar we zijn niet echt tegengehouden erin. We hebben altijd gedaan wat we konden doen. Alleen het duurde iets langer dan misschien een andere muzikant waarvan de ouders zeggen van joh, ga ervoor en doe het. En dan was het misschien wel eerder nog losgegaan. Maar ik heb me nooit echt geremd gevoeld in wat ik doe. Je probeert Freddie Mercury niet na te doen. Dat is ook niet wat wij als band nastreven. Wij willen de muziek spelen met de juiste intentie. Dus de intentie die Queen had om de muziek te brengen, die intentie, dat gevoel willen we overbrengen. En als mensen hetzelfde gevoel hebben als wat ze toen hadden, toen ze een concert bezochten of de plaat opzetten, ja, dan is het eigenlijk geslaagd. Gaan oude tijden herleven in Terneuzen als daar straks weer een passagierstrein aankomt? Veel Terneuzenaren hopen het, nu een verbeterd goederenspoor tussen Gent en Terneuzen steeds dichterbij komt. Er zouden dan uiteindelijk ook weer personentreinen over dat spoor moeten gaan rijden, zoals dat gebeurde tot in de jaren 40. Achter het winkelcentrum aan de Kennedylaan liggen de restanten van wat ooit het treinstation van Terneuzen was. Oorspronkelijk waren de lijnen bedoeld voor goederenvervoer, maar later reden er ook passagierstreinen vol met toeristen die naar Terneuzen kwamen. We kregen voornamelijk toeristen naar Terneuzen toe, die dan
ofwel in Terneuzen verbleven, krabben gingen vangen aan de zeedijk, of met de boot overgingen naar Walcheren. Dan gingen ze Vlissingen bezoeken. Ja. En ze noemden dat de pleziertrein? Het heette het pleziertreintje, ja. Maar dan meestal, dat is altijd in het weekend, hè, waar ik dan over praat. Door de week gebeurde dat niet zoveel. Maar na de Tweede Wereldoorlog was het gedaan. Ze waren al hun materiaal kwijt, hè. Allemaal door de Duitsers meegenomen, allemaal weggevoerd. Ze zaten gewoon zonder materiaal. En geen geld. Niemand wilde er meer geld in stoppen. Hè, want er waren particuliere maatschappijen. Er was toen nog geen Belgische spoorwegen of Nederlandse spoorwegen, zoals je dat tegenwoordig hebt. En die hebben dat gewoon, zijn ze gewoon gestopt. Jammer genoeg, ja. De goederen- en de personentreinen waren destijds heel belangrijk voor Terneuzen en het grensgebied. Ik denk dat we het historisch moeten bekijken. Belangrijk is natuurlijk het kanaal van Terneuzen naar Gent. Daar is alles mee begonnen. Maar later was er dan ook nood om de schepen die toekwamen in Terneuzen om al die goederen af te voeren. Maar uiteraard ga je dan ook dat stukje reizigersverkeer meenemen, omdat dat ook van belang is. Eind jaren 40 stopten de personentreinen en halverwege de jaren 50 was het ook gedaan met de goederentreinen, die nu afbogen naar nieuwe industriegebieden. De resterende goederenlijn maakt door de historie nu een aantal onlogische bochten. Een nieuwe goederentrein moet een efficiëntere, directere lijn bieden. Omdat steeds meer mensen over de grens gaan wonen en werken, is er ook steeds meer behoefte om ook meteen personentreinen te laten rijden. Dat zou Terneuzen goed doen. Inderdaad, om wat meer leven in de brouwerij te brengen, om het een beetje een beter gezicht te geven in Zeeuws-Vlaanderen op zich. Het is natuurlijk jammer dat hier in Zeeuws-Vlaanderen dat een achtergebleven gebied is, want wij hebben hier totaal geen trein en geen verbinding met het achterland, zeg maar. Dus dat is eigenlijk toch wel een jammer genoeg een mis, wat wij hier missen. Het zou kunnen zijn dat dat een belangrijke rol zou kunnen spelen voor mensen die vanuit Zeeuws-Vlaanderen net over de grens in België werken. Dan heb je natuurlijk de staalfabriek en de grote industrie en de auto-industrie. Dat zou dus kunnen. Andersom zou dat misschien ook kunnen. Want er zijn ook Vlamingen die aan deze kant werken. Hè. Maar oude tijden zouden herleven? Ik denk niet dat je dat nog mag vergelijken. Nee, ik denk het niet. Maar het zou een enorme opsteker zijn voor Zeeuws-Vlaanderen. Denk het wel, ja. Een bewolkte dag was het met een flinke westenwind en in de loop van de middag kwam er ook regen bij. Het werd een graad of 6. Morgen en ook de dagen erna wisselen zon en buien elkaar af. En tot zover deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.